Well, we're going to dive into the word together. We gaan samen in het woord duiken. I think I will ask the bishop to read a scripture for me. Ik denk dat ik aan de bisschop ga vragen om een Bijbelgedeelte voor me te lezen. Rather than me do it in English and him translate, let's have it just read in Dutch. Laten we het gewoon lezen in het Nederlands. So if you can turn to or tap to Als je kan bladeren naar of kunt tikken op John 5 verse 1 to 15. Johannes 5 vers 1 tot en met 15. We're going to have a look at this man that was at the pool of Bethesda. En we gaan naar deze man kijken die bij de poel van Bethesda was. So you go ahead and read that for me, Peter, and then I will kick in where we're going. Oké, verse 1 to 15, Paul? Yeah, 1 to 15. Oké. Hierna was er een feest van de Joden en Jezus ging naar Jeruzalem. En er is in Jeruzalem bij de Schaapspoort een badwater dat in het Hebreeuws Bethesda wordt genoemd, met 5 zuilengangen. En daarin lag een grote menigte van zieken, blinden, kreupelen en verlamden, die wachten op de beroering van het water. Want een engel daalde van tijd tot tijd neer in het badwater en bracht het water in beweging. Wie dan daarin het eerst kwam, na de beweging van het water, werd gezond aan welke ziekte hij ook leed. En er was een man die al 38 jaar ziek was. En Jezus zag hem liggen en omdat hij wist dat hij al lange tijd ziek was, zei hij tegen hem: wilt u gezond worden? En de zieke antwoordde hem: mijn Heer, ik heb geen mens om mij in het badwater te werpen wanneer het water in beroering gebracht wordt. En terwijl ik kom, daalt een ander voor mij af. En Jezus zei tegen hem: sta op, neem uw lichtmat op en ga lopen. En meteen werd de man gezond, nam zijn lichtmat op en ging lopen. En het was Sabbat op die dag. En de Joden dan zeiden tegen hem die genezen was: het is Sabbat. Het is u niet geoorloofd de lichtmat te dragen. En hij antwoordde hen: die mij gezond gemaakt heeft, die heeft tegen mij gezegd: neem uw lichtmat op en ga lopen. En ze vroegen hem dan: wie is die mens die u gezegd heeft: neem uw lichtmat op en ga lopen? En die genezen was, wist niet wie het was. Want Jezus had zich ongemerkt verwijderd, omdat er een menigte was op die plaats. En daarna vond Jezus hem in de tempel en zei tegen hem: zie, u bent gezond geworden. Zondig niet meer, omdat u niet iets ergers overkomt. En de man ging weg en berichtte de Joden dat het Jezus was die hem gezond gemaakt had. Well, I was going to announce my title to you, but it looks like it's there already. Ik wilde mijn titel nog bekendmaken, maar het lijkt erop dat hij er al staat. My big build-up for my title's gone. De grote opbouw naar mijn titel is gegaan. I try to work very hard on titles. Ik probeer erg hard aan titels te werken. A good title is one you'll remember years after the message. En een goede titel is er een die je jaren na de boodschap nog steeds herinnert. I meet people all over the world who come and speak to me about a title from 20-odd years ago. Ik krijg nog steeds mensen naar me toe die mij aanspreken op titels van 20 jaar geleden. A good title, like a good title of a song or a book or a movie, Een goede titel van een boek of van een lied of van een film is one that when you recall the title, within it is the whole idea of the message. dat is een titel, als je de titel hoort, die pakt de hele boodschap samen. So this message is going to be called Step Out of Stuck. Deze boodschap heet Step Out of Stuck. Stap uit daar waar je vast zit. Thank you for putting that up early. Dankjewel om het er vroeg op te zetten. You had one job. Step out of stuck. Stap uit daar waar je vast zit. Because I want you to think about Bethesda with me a bit differently. Want ik wil dat je met mij op een nieuwe manier naar Bethesda gaat kijken. We have known about Bethesda in the church. We've preached about it for years. We hebben er jaren over gepreekt in de kerk. But I think there's something about Bethesda that we've missed. Maar er is iets over Bethesda wat we tot nu toe gemist hebben. Bethesda apparently was a place where people that were chronically ill went to wait for a miracle. Bethesda is een plaats waar mensen die chronisch ziek zijn heen gingen om daar te wachten op een wonder. This man had been there probably for decades. En deze man is daar tientallen jaren geweest. But he hadn't got a miracle yet. Maar hij had nog steeds geen wonder te pakken. The idea was that you went and put yourself near the water. Het idee was dat je jezelf nam en jezelf dicht bij het water plaatste. And we don't know how often, but maybe once a year the water was stirred by an angel, whatever that meant. En wij hebben geen idee hoe dikwijls, maar misschien 1 keer per jaar kwam er een engel en die bracht dat water in beroering en we weten ook niet precies wat dat betekent. But the chronically ill people had figured out the first one into the water
when the angel stirred it, got a miracle. Maar de zieken hadden uitgevonden, de eerste die het water inkwam nadat de engel het had aangeraakt, die zou gezond worden. This man had been there a long time, Deze man is al lang geweest, but had not got a miracle. maar had geen wonder gekregen. This man and all the rest of the people that were looking for a miracle at Bethesda, En deze man en alle andere mensen die in Bethesda waren, die op zoek waren naar een wonder, they were stuck. die zaten allemaal vast. They were stuck at a place that overpromised and kept Ze under-delivering. zaten vast op een plaats die meer beloofde dan het daadwerkelijk kon leveren. Bethesda represents any time in your life, any place in your life where you have got stuck. Bethesda representeert enige plaats in je leven waar jij vast bent komen te zitten. Many of you are stuck today. Veel van jullie zitten vandaag vast. Many of you in the other locations listening to me are stuck today. En velen van jullie op de andere locaties, jullie zitten vast vandaag. Some of you have been stuck and you will be stuck. En sommigen van jullie zitten vast en zullen vast blijven. Being stuck is a terrible thing to be, especially for as long as this man was. Vastzitten is iets vreselijks, vooral voor deze man die ziek was. The thing is that when you're stuck at a place that promises miracle, nobody spots being stuck. Nobody sees that they're stuck when you're stuck in a good place. Niemand ziet dat je vastzit als je vastzit op een goede plek. If you're stuck at a place where apparently people are getting miracles, no one suspects there's anything wrong here. Als je op een plaats vastzit waar mensen wonderen krijgen, heeft niemand door dat er iets verkeerd is in deze plaats. So Jesus comes into Bethesda, into that area, Dus Jezus komt in Bethesda, in dat gebied. and must have made some inquiries about what's going on here. En hij heeft wat informatie opgevraagd. Wat gebeurt hier bij Bethesda? And someone must have said to Jesus, you see that guy there? He's been here the longest. En misschien dat iemand tegen Jezus gezegd heeft, heb je die daar gezien? Die is hier het langst. So Jesus walks up to the man that has been stuck there for decades Dus Jezus loopt naar de man toe die daar al vastzit voor tientallen jaren. and asked him a very insensitive question. En vraagt hem een hele ongevoelige vraag. A very non-compassionate question. Een hele onbarmhartige vraag. He said to him, do you want to get well? Hij zegt tegen hem, wil je gezond worden? How rude is Jesus? Hoe grof kun je zijn? This is like going to someone in a wheelchair Dat and is- saying to them, do you want to be well? Het is net als dat iemand in een rolstoel loopt en zeggen van, wil je gezond zijn? It is not politically correct. Het is politiek niet correct om dat te doen. It is rude and insensitive. Het is grof en ongevoelig. Unless you realize something's going on here that is deeper than the surface. Tenzij je zelf realiseert dat hier iets gebeurt dat dieper is dan de oppervlakte. If God ever asks you something obvious, something not obvious is going on. Als God je naar iets heel duidelijks vraagt, dan is er iets heel onduidelijks aan de gang. The first question God ever asked was, Adam, where are you? De eerste vraag die God ooit aan Adam stelde was van Adam, waar ben jij? That's not because God couldn't find him. Dat was niet omdat God hem niet kon vinden. So if God said, Adam, where are you? It's not to do with locating Adam. Als God tegen Adam zegt, Adam, waar ben je? Heeft dat niks te maken met het vinden van Adam. That was to do with Adam locating himself. Dat had er alles te maken dat Adam voor zichzelf moest uitvinden waar hij was. So to say to a man that was crippled, Dus om tegen een man te zeggen die verlamd is, perhaps from birth, misschien vanaf geboorte af, that had been trying to get a miracle for decades, die al tientallen jaren probeert een wonder te to krijgen, say to him, do you want to get well? en dan tegen hem te zeggen, wil je gezond zijn, Rather than be healed, dan in plaats van te zeggen van, wees genezen, tells you something's going on here that's complicated. dat vertelt dat hier iets aan de gang is wat gecompliceerd is. When Jesus said, do you want to get well? Als Jezus zegt, wil je gezond worden, He's inquiring and trying to find out how much damage Bethesda has done to this man. hij probeert uit te vinden op dat moment met deze vraag, hoeveel schade heeft Bethesda aan deze man gebracht? Jesus is trying to discover how stuck he had become. Jezus probeert uit te ontdekken, hoe vast zit hij eigenlijk? Because this man wasn't just paralyzed physically. Deze man was niet alleen fysiek verlamd, He was paralyzed mentally. maar hij was ook verlamd in zijn denken. He was paralyzed emotionally and conceptually. Hij was verlamd in zijn emoties en in zijn visie en concepten.
He was stuck on the inside more than he was stuck on the Hij outside. zat vaster van binnen dan dat hij vast zat van buiten. So here's Jesus, and the people at Bethesda must have known about Jesus because they're all in the same business. En hier is Jezus. En de mensen daar moeten Jezus gekend hebben, want ze zijn allemaal in hetzelfde probleem. You would think, wouldn't you, if Jesus says to you, do you want to get well? Je moet denken, als Jezus tegen jou zegt, wil je gezond worden? Your answer, being as desperate as this man, your answer would be, yes, of course I do. En je antwoord zou moeten zijn, als je al net zo lang ziet bent als deze man, wanhopig, ja natuurlijk wil ik gezond worden. But that's not what the man said. Maar dat is niet wat de man zegt. He began to explain to Jesus how things work around here. Hij begint aan Jezus uit te leggen hoe de dingen hier werken. He said to Jesus, well, you must be new around here. Let me explain to you how things work. Hij zegt tegen Jezus, je bent waarschijnlijk nieuw hier. Laat me je even uitleggen hoe het hier werkt. Once a year, an angel stirs the water. 1 keer per jaar, Jezus, komt er een engel en die beroert het water. And the first one of us in the water gets a miracle. En de eerste die van ons die in het water weet te komen, die krijgt zijn wonder. I can't get a miracle because I have no one to help me in the water. Ik heb geen wonder, want ik heb niemand om mij in het water te helpen. The people closest to the water, De mensen het dichtste bij het water, probably the Germans. waarschijnlijk de Duitsers. The people that get up early and set their towels next to the water Mensen die vroeg opstaan en dan hun handdoeken klaarleggen bij het water. and claim their favorite spots. En dan hun favoriete spotjes claimen. They are the people that get the miracle. Dat zijn de mensen die het wonder krijgen. The early bird catches the worm. De early birds, die pakken het. So I am too far back from the water. Dus ik ben te ver weg bij het water. Some of these other people that are laying here crippled En sommige andere mensen die hier ook liggen verlamd, have people that stay with them 24/7 just in case the angel comes. die staan bij mensen bij zich die de 24 uur, 7 dagen per week bij hun blijven voor het geval dat de engel verschijnt. But I don't have that kind of support. Maar ik heb niet zo'n supporter. So over the last few decades, I have never been able to get into the pool first. Dus over de afgelopen tientallen jaren ben ik nooit in staat geweest om als eerste in die pool te springen. So what he's saying to Jesus is, here at Bethesda, we have a system. Wat hij eigenlijk tegen Jezus zegt, hier in Bethesda hebben we een systeem. And the system is not really working for me. En dit systeem, dit werkt niet voor mij. But instead of him realize the system is rigged for failure, Maar in plaats van dat hij zich realiseert dat het systeem gemaakt is om te falen. because if the system is one person once a year and the fittest among you, it means the system is rigged against you. Met andere woorden, het systeem is één persoon, 1 keer per jaar, wordt gezond. Met andere woorden, het systeem is gemaakt om tegen jou te zijn. You would never invest your money in a system like that. Je zou nooit je geld op een systeem als dat zetten. So the man explains to Jesus, I am trapped really in this system, but I'm still here and I'm still planning to spend all my life here. Ik zit gevangen in het systeem dat geen oplossing biedt en ik blijf hier, dus waarschijnlijk zit ik hier de rest van mijn leven gevangen in dit systeem. So Bethesda isn't just being stuck, Bethesda is being stuck in a system. Dus Bethesda is niet alleen gewoon maar vastzitten, het is vastzitten in een systeem. What a system does, a system organizes your problems. Wat een systeem doet, het systeem organiseert je problemen. A system organizes your stuckness. En een systeem organiseert je vastzitten. And some of you are stuck because your stuckness is very organized. Sommigen van jullie zitten vast omdat je vastzitten goed georganiseerd is. You have very organized failure. Jullie hebben heel goed georganiseerd falen. You have very organized regret. Jullie hebben heel goed georganiseerd verdriet. You have very organized worry and fear. Je bent heel goed georganiseerd rondom jullie zorgen en rondom jullie angsten. And when your stuckness becomes organized, it's almost impossible to see. En als je vastzitten georganiseerd raakt, is het bijna nog onmogelijk om dat te zien. And when the preacher announces something from the platform, En als dan de spreker iets bekend maakt vanaf het platform. what we don't hear you say to yourself is, it's just not that simple. En wat we dan niet horen wat jij tegen jezelf zegt, het is niet zo simpel.
because your stuckness has become so organized inside you that something simple just bounces off you, like, do you want to get well? Dus jouw vastzitten van binnen is zo georganiseerd geworden dat een simpel woord wat jou kan vrijzetten zegt van dat werkt niet voor mij. And to be that close to the Son of God and that close to a miracle and to answer Jesus by saying, hey, we have a system here. En om zo dicht te zijn bij de Zoon van God en zo dicht te zijn bij een wonder en dan tegen Jezus te zeggen van het werkt hier niet zo. We would consider that ridiculous, but many of us are guilty of exactly the same thing. En wij zeggen dat is dwaas, maar de meeste van ons zijn schuldig aan het precies hetzelfde antwoord. Some of you have very organized lack and poverty mentality. Some of you are very organized failure. Sommige van jullie hebben erg goed georganiseerde tekorten en armoede mentaliteit. Because a system organizes even your stuckness and makes it last longer than it should in your life. En het systeem organiseert je vastzitten en laat het langer in je leven voortbestaan dan nodig is. Many churches are stuck. Heel veel kerken zitten vast. And their stuckness is highly organized. En hun vastzitten is goed georganiseerd. They are stuck in very organized systems and traditions and cultures that have not worked for generations. Ze zitten vast in culturen, in systemen, in hoe ze dingen doen en tradities die al voor eeuwen niet meer werken. This man is not just stuck in a system. Deze man zit niet alleen vast in het systeem. He's also supported by a culture of failure. Hij wordt ook ondersteund door een cultuur van falen. Imagine spending every day of your life for decades Stel je voor dat je iedere dag van je leven voor tientallen jaren amongst people that are as sick or sicker than you. dan met mensen die ziek zijn of zieker zijn dan jou. If you've ever had prolonged sickness in your life, Als je ooit te maken hebt gehad met langdurige ziekte in je leven, you will be aware of how much time that takes up in your mind. dan zul je erachter komen hoeveel tijd dat opneemt hier in je hoofd. The longer the sickness goes on, Hoe langer de ziekte duurt, the more conversations we have about the sickness. hoe meer compensatie we zoeken voor de ziekte. Our family are now just over a year into battling cancer with our youngest grandchild. Onze familie worstelt nu een jaar al met kanker in een van onze kleinkinderen. She is 2.5 now, and she was diagnosed a week before last Christmas, a week before Christmas 2016. She was diagnosed with cancer. Ze is 2,5 nu en ze is een week voor Kerstmis vorig jaar gediagnosticeerd met kanker. And that diagnosis and that illness has been in our world 24/7 for over a year. En die diagnose en die ziekte is nu in onze wereld voor meer dan een jaar. We have a family channel about it on WhatsApp. We hebben een familiekanaal erover, een WhatsApp. All our conversations are about the treatment regime and what's working and what's not, and all the complications of the medical world have filled our days for a year. En voor een jaar lang ging het over behandelingen die wel werkten en die niet werkten en de complicaties die daarbij kwamen kijken. Sometimes when you're sick for a couple of weeks, it fills your life. En soms als je alleen maar ziek bent voor een paar weken, vult het je leven al. You get tired of people asking you, how are you today? Je wordt moe van het feit dat mensen je vragen van hoe gaat het met jou vandaag? Because they're showing an interest, but you're so sick and tired of talking about it. Maar je hebben interesse in je, maar je bent zo ziek en moe om het er überhaupt nog over te hebben. But imagine if you've been there for decades. Maar stel je voor dat je er tientallen jaren geweest bent. And your posture is this, because I get the impression this man couldn't even stand up. Ik had het idee dat deze man niet eens kan opstaan, dus je ligt er zo bij. This man was so disabled, he couldn't literally stand up. Deze man was zo verlamd, hij kon niet eens staan. And remember now, this is way before anybody even thought about prosthetics or wheelchairs or mobility. En denk erover na, dit is een tijd, mensen hadden nog niet eens nagedacht over rolstoelen bijvoorbeeld, die waren er niet. Even now, in many cultures of the world, developing world cultures, if you break a limb, your life is over. En in heel veel derde wereldlanden nog steeds, als je een been breekt, is je leven voorbij. Something that can be easily fixed with Western medicine is not an option in Africa. Dingen die hier in het Westen makkelijk opgelost kunnen worden met een medicijn, worden niet gefixt in Afrika. So these people at Bethesda were disabled in a way that they couldn't even, like blind Bartimaeus, they couldn't even go and hustle for a few euros.
Dus deze mensen die ziek waren, zoals blinde Bartimeus, die konden niet eens uitgaan om te bedelen om een paar euro's. These people were so immobilized they couldn't even go and beg on the streets like you see often in developing world countries. Deze mensen waren zo immobiel, ze konden niet eens de straat op gaan om te bedelen zoals je ziet in ontwikkelingslanden. They're literally physically stationary in one position for decades. Ze zijn werkelijk voor tientallen jaren zitten ze vast in een bepaalde positie. Every day of this man's life, Iedere dag van deze mans leven. he would roll over to his left and see people as bad as him. What are you going to talk about? En moest hij draaien op zijn link en kijken naar mensen, waar hebben jullie het over? You're going to talk about going to the sports game, are you? Ga je naar de voetbalwedstrijd? Ja. Or going on vacation? Oh, je gaat op vakantie. Or what hobbies you have? Oh, welke hobby's heb je? Or your social life? Of je sociale leven. You are turning to the left or turning to the right. All your conversations are about how much we're all struggling today. And many over the years weren't there anymore. They're already died. Dus al je conversaties gaan van links naar rechts over hoe het met je gaat vandaag en hoe je omgaat met de omstandigheden. En veel mensen om je heen die zijn er al niet meer, want die zijn al gestorven. So physically, this man's physical posture told him and everyone else how stuck we all are. En deze fysieke positie van deze man vertelt ons allemaal hoe vast we kunnen zitten. So when everybody you do life with is as stuck as you are, that is a culture. Als iedereen waar je het leven mee doet zo vast zit als jij vast zit, dan is het een cultuur geworden. So this man and all of them are stuck in a system that organizes their stuckness. En deze man en iedereen eromheen die zit vast in een systeem die hun vastzitten zo organiseert. And they have a relational support culture. What culture does is it supports your problem. En ze hebben een cultuur om zich heen van relaties die hun support in het probleem. Dus het wordt ook een cultuurprobleem. It's like when you want to be negative, you don't want to phone a positive person. Als je negatief wil zijn, dan wil je niet liever een positieve persoon volgen. Misery loves company. Want mensen die zich ellendig voelen, die hebben het liefst ellendige mensen om zich heen. It's funny how all the negative people find each other in church. Het is altijd verbazingwekkend hoe negatieve mensen elkaar weten te vinden in de kerk. It's funny how all the people that are not happy about something in church kind of find each other. Het is ook altijd verrassend om te zien hoe mensen die niet blij zijn met iets in de kerk ook elkaar weten te vinden. It's like a church unhappy WhatsApp channel. Het is een soort unhappy WhatsApp channel van de kerk. Because what happens is relationally we find people that think and feel like we do. Want relationeel gezien vinden we mensen die zich voelen en denken zoals wij doen. This becomes a cultural support system. En dat wordt een cultureel supportsysteem. I think that the way you're sitting is much more like a model than I sat. Ja, ik zit meer als een model dan Paul. I just went for it like a down and out. Ja, he was down and out. Peter's like he's modeling for GQ. Ja, I'm modeling, yes. I'm not so stuck as Paul. That's right. He's less stuck than me, I'm less stuck than Paul. but he's still my stuck friend for the purposes of this message. Maar ik ben nog steeds vast voor het doel van de boodschap. But he's a good looking stuck person. Maar hij ziet er goed uit. But don't forget, I've got the man bun. Maar vergeet niet, ik heb de leiderschap. That makes me a cool stuck person. Dus ik spreek eerst. My grandchildren like it because all their friends' grandparents have no hair. Mijn kleindochter die houdt van wat al haar andere grootouders die hebben ook geen haar. My grandkids say, "Pick me up from school, papa, because you've got long hair." En mijn kleinkind zegt, wil je me van school ophalen, opa, want je hebt lang haar. I don't know why I mentioned that, but you're welcome. Ja, ik weet niet waarom ik het genoemd heb, maar je bent van harte welkom. I'm trying to compete with this cool crippled man here. Ik probeer te concurreren met deze coole, kreupele man hier. So some of you are starting 2018 and you're still stuck like you were last year. En sommigen van jullie zijn in 2018 begonnen en je zit nog net zo vast als in 2017. And you come to church Je komt er naar de kerk and you'll hear the preacher say things that sound to you like, do you want to get well? Do you want to have a better year? Do you want to change? en je hoort eigenlijk degene die spreekt zeggen van dingen zoals van wil je beter worden, wil je een beter jaar hebben, wil je dingen anders zien. You've even come for prayer or counseling, En je komt misschien zelfs voor gebed of voor counseling, but you're still totally stuck. maar je zit nog steeds totaal vast. Because your stuckness is highly organized. Want je vastzitten is goed georganiseerd. When it's organized, it gets entrenched and goes below the radar.
En wanneer het georganiseerd is, dan wordt het vaak wel onzichtbaar en is het onder de radar. And now your stuckness has friendship relational support. En nu je vastzitten heeft, je hebt vrienden gevonden die je daarin supporten. Because we're doing life with people that are just as stuck as we are. Want we doen het leven samen met mensen die net zo vastzitten als wij. And if you want your miracle in 2018, En als jij jouw wonder wil in 2018, whatever it is for you, whatever that miracle is, wat dat wonder voor jou ook is, the chances are your miracle, no more than these people's miracle, is at Bethesda. en de kans is dat jouw wonder, net zoals bij deze mensen, dat het antwoord niet Bethesda is. Your miracle is not at Bethesda. Your miracle is in leaving Bethesda. Jouw wonder is niet in Bethesda, jouw wonder zit in het verlaten van Bethesda. Your miracle is in leaving the system En jouw wonder zit in het verlaten van het systeem. and getting away from people like you. En om weg te bewegen van mensen die zijn zoals jij. Not only is his problem and stuckness organized and culturally supported, Niet alleen is zijn probleem georganiseerd en ook nog eens een keer cultureel ondersteund. did you notice in the reading that the pool of Bethesda was surrounded by 5 covered colonnades? En in de poel van Bethesda staat dat er 5 zuilengangen zijn. Now these colonnades are interesting to me Want deze zuilengangen zijn interessant voor mij. because I don't think you know what colonnades may be because it's not something you talk about every day. Want ik denk niet dat jullie weten wat kolonnades zijn, omdat je daar niet iedere dag over hebt. Nobody's saying in here today, I was just thinking about colonnades, were you? Ik dacht net over zuilengangen na. Jij ook? No, not really. Nee, niet echt. So I'm going to show you a picture of colonnades. Dus ik ga je een voorbeeld laten zien van een zuilengang. There you go. That's what should have happened with my title, by the way, but we'll move on. Dat had bij mijn titel moeten gebeuren, maar we gaan verder. Colonnades. Zuilengangen. Now you've seen them, you'll recall these certainly all over the ancient architecture of Europe. En nu je ze ziet, denk je, oh ja, dat zie je overal in Europa, waar oude gebouwen zijn. Colonnades were an amazing piece of architecture. Want kolonnades waren een verbazingwekkend stukje architectuur. Because in parts of the world which was an outdoor life, which was true in Israel, En in delen van de wereld waar het je leef je buiten, wat ook waar is voor Israël. colonnades were built to give shade to people who were out there doing social life and doing trade during the heat of the day. De kolonnades werden gebouwd om schaduw te geven aan mensen die samenkwamen voor handel of voor ontmoetingen tegen de felle zon. So the colonnades were the hangout, they were the coffee shops of the day. Dat zijn de coffeeshops van vandaag. This is where you'd meet your friends and hang out during the day, in the colonnades. Dit is waar je vrienden ontmoet en relaties bouwt, bij de kolonnades. And the pool of Bethesda was surrounded by these colonnades. En de poel van Bethesda werd omringd door deze kolonnades. The colonnades in this story En de kolonnades in dit verhaal are telling me that not only was these people's stuckness organized by a system het vertelt me niet alleen dat de ziekte van deze mensen georganiseerd was bij een systeem. and supported by relational culture of people as sick as you, En niet alleen gesupport werd door een relationele cultuur van mensen die net zo ziek zijn als jij. but their problem was structurally being enabled by construction that gave shade to you while you waited. Maar het was zelfs structureel georganiseerd door gebouwen te bouwen die schaduw geven aan al deze mensen die er altijd zaten die ziek zijn. The shade the colonnades provide make your waiting comfortable. En dus de schaduw die de kolonnades geven, die maken jouw wachten enigszins comfortabel. And some of you, your stuckness is not only organized and culture supported, you have now structural support for it in your mind and in your emotions and in your relationships. En dus je comfort zoek je niet alleen in je culturele relaties en je vriendschapsrelaties, wat georganiseerd is, maar het zit ook allemaal vast in je denken en in je emoties en in je redenering en in je visies, waar je het zelf comfortabel hebt gemaakt in je hoofd. When people's or the churches or a nation's stuckness becomes structurally supported, Wanneer het vastzitten van een natie, van een land, van een kerk, van een familie, gezin wordt gesupport door structuren, it often looks something like apartheid in South Africa. dan kan het bijvoorbeeld eruit zien als apartheid in Zuid-Afrika. Apartheid is when racism becomes structurally legitimized by laws and policy. Apartheid is wanneer racisme gesupport wordt door politiek en door wetgeving. And every one of us have colonnades of the mind. En we hebben allemaal kolonnades, zuilengangen in ons hoofd.
places in the way that you think that give shade and legitimacy to how stuck you are. Er zitten redeneringen in je hoofd die legitimeren waarom je zo vast zit dat je vast zit. If there were no colonnades, maybe they'd have thought, we better get a new idea. We're going to die of dehydration if we stay by the pool. Als er geen colonnades waren, dan zou deze ziekte anders zijn gaan denken. We moeten hier weg, want we sterven van dorst als we hier bij deze pool blijven. And I want you to be aware of the trap of Bethesda in your life. En ik wil dat je bewust wordt van de val van Bethesda in je leven. That lulls you into this false sense of security Die by the shade people provide. Die je een vals gevoel geven van veiligheid door de schaduw die andere mensen je geven. By the shade, the structures that occur in your relationships, in the way you think, that shade and give refuge to your En stuckness. de structuren in je denken die een bepaald gemak en comfort geven aan je vastzitten. And our job as leaders is not to go, there, we're sorry you're stuck, we're just here to pastor you. Onze taak als leider is niet van, oh wat jammer en we zijn hier om voor je te zorgen. Our job is to step into your Bethesda, Onze taak is om in jouw Bethesda te stappen. personally and corporately to our churches. Persoonlijk, maar ook over het geheel in onze kerken. And to say to you, do you want to get well? Do we want to grow? Do we want to make a difference in our country? En dan te zeggen van, wil je gezond worden? Willen we een verschil uitmaken in dit land? And if the answer to that is yes, En als het antwoord daarvan is ja, then here's what Jesus says to this man. dan is hier wat Jezus zegt tegen deze man. Get up, Sta op, get your mat, pak je mat and walk. en wandel. You're like, what? En je denkt, wat? How rude. Hoe grof. Hello, can't you see I'm crippled? Hallo, kun je niet zien dat ik kreupel ben? The way Jesus says to him, get up and walk, De manier waarop Jezus tegen hem zegt, sta op en wandel, feels so casual to me. voelt zo casual, zo It seems to me, nonchalant it naar seems mij. to me like Jesus is saying, by the way, this was an option for 25 years. Het voelt alsof Jezus zegt, hey joh, dit was een optie voor de afgelopen 25 jaar. By the way, getting up and leaving and taking your life in your own hands, getting up and leaving the system has always been an option. Sta op en wandel en verlaat het systeem is altijd al een optie geweest. But nobody around here has ever said that to each other. Maar nog nooit iemand hier heeft dat tegen elkaar gezegd. Because people who are as stuck as you are will never say to you, get up and walk. Want mensen die net zo vastzitten als jij, die zullen nooit tegen jou zeggen, sta op en wandel. Because nobody believes it's possible. Everybody believes that is an insensitive thing to say, because we're all stuck. En niemand denkt dat het mogelijk is en dat het onbeleefd is om het te zeggen, want we denken allemaal dat we vastzitten. And I want to say to some of you at the outset of this year, En ik wil tegen sommigen van jullie zeggen aan het begin van dit jaar. you need to step out of your stuckness. Je moet stappen uit waar je vastzit. See these, we call these Wellington boots. What do you call them, Peter? Kaplaarzen. Okay. You see, someone was stood in those boots, right? Daar heeft iemand in deze laarzen gestaan. Supposing you are inside those boots, so you're physically stuck in the mud. Dus stel je nou eens voor dat jij in deze schoenen staat en dat je fysiek vaststaat in de modder. And someone is on dry ground a few meters to the right, shouting at you, step out. En jij staat in die schoenen en iemand staat op droge grond een paar meter achter en die zegt van stap uit. Get out of there. Kom daar weg. Don't stay there. Blijf daar niet. You're sinking. Je zinkt. You that's stuck there might shout to the person on the bank, can't you see I'm stuck? En jij zou misschien terugroepen naar die persoon. Hey joh, kun je niet zien dat ik vastzit? What do you mean? Get out of here. I'm stuck. Wat bedoel je hier wegkomen? Ik zit vast. And the person on dry ground may shout to you, En de persoon op de droge grond mag tegen je roepen. step out of your boots. Stap uit je laarzen. Your boots are stuck. You are not stuck. Je laarzen zitten vast. Maar jij zit niet vast. Listen to me. Luister naar mij. Some of you are too attached to your boots. Sommigen van jullie zitten te vast aan je laarzen. You and your boots are not the same thing. Jij en je laarzen zijn niet hetzelfde. And some of you are attached to the system and the culture and the structure
That's the boots. En sommigen van jullie zitten vast aan het systeem en aan de cultuur en hoe de dingen gaan. En dat zijn de laarzen. And Jesus said to this man, step out of stuck. En Jezus zegt tegen deze man, stap uit waarin je vast zit. Leave the system. Verlaat het systeem. Leave the culture. Verlaat de cultuur. Leave the structure. Verlaat de structuur. Please don't come another day for prayer Kom niet nog een keer voor gebed. for something that you are intentionally staying stuck in. Waar jij bewust in vast blijft zitten. And then say, the power of God doesn't work for me. En zeg dan niet, ja, de kracht van God werkt niet voor mij. Or it must be a faith issue. Oh, het moet een geloofsdingetje zijn. Or I need to go to a conference and have Reinhard Bonnke pray for En me. ik moet naar een conferentie gaan waar een bonken voor me bidt. Or go on tour to find the God of your breakthrough. En om op tour te gaan en de God van je doorbraak te vinden. All you need to do, Alles wat je moet doen, starting today, vandaag beginnen. is step out of your stuck. Stap uit waar je vast zit. Listen, just don't think of anything massive here. Denk niet aan iets groots hier. Think of maybe just one small thing. Denk maar gewoon aan iets heel kleins. Think of maybe deciding to say no to someone Denk eens gewoon over na om een keer nee te zeggen tegen iemand. who is helping you to stay stuck. Die je helpt om vast te blijven zitten. Why not delete yourself from the WhatsApp channel Waarom jezelf niet deleten vanuit het WhatsApp kanaal? where we chat all day and support each other's problems? Waar we de hele dag elkaars problemen supporten. Some of you need to start today Sommigen van jullie moeten vandaag beginnen getting your rebellious, defiant streak back. om jullie wat enigszins het hart van rebellie terug te krijgen. Some of you need to get your courage back and take your life off autopilot. En je moet je moed terugkrijgen en je leven van de autopilot afhalen. Some of you need to be rude. En sommigen van jullie moeten wat grover worden. Rude. Grof. Some of you are so bothered about people thinking that you are rude that you are staying polite. En sommige mensen zijn zo bang dat mensen denken dat je te grof bent of te ruw bent. And you dat je are altijd maar beleefd blijft. You are scared of saying no, count me out. En je bent bang om nee te zeggen van ik doe niet meer mee. I won't be there. Ik ben daar niet meer. I ain't returning your calls anymore. Ik geef geen antwoord meer op jouw telefoontjes. I don't want to come to your house. Ik kom niet meer naar je huis. I don't want to be a friend anymore. Ik wil geen vriend meer met jou zijn. Some of you are so afraid of them thinking the worst of you Je bent zo bang dat iemand anders slecht over je denkt. that your politeness is keeping you stuck. Dat jouw beleefdheid houdt jou vast. And no amount of shabba-dabba doing will help you. En geen grote hoeveelheid van shabba-dabba-doo zal jou helpen. You have to decide this year Jij moet besluiten dit jaar to step out of stuck. om uit te stappen uit Whatever vastzitten. that is for you En today. wat het ook voor jou is vandaag. It doesn't look sexy. Het ziet er niet sexy uit. He looked sexy Ik zie er sexy uit. when he was pretending to be stuck. Toen hij het woord deed alsof hij vast zat. But it doesn't look that good. Maar hij ziet er niet zo heel goed uit. Sometimes leaving your Wellingtons, leaving your boots, Soms is het verlaten van je laarzen. may mean this. Maar kan dit betekenen? It may mean you have to put a bare foot into the mud. Het zou kunnen betekenen dat je een blote voet in de modder moet zetten. I just had a pedicure. Ik heb net een pedicure gehad. I can't put a bare foot into the Ik mud. kan geen blote voet in de modder zetten. I can't get on my hands and knees in the mud Ik ga niet op handen en voeten door de modder heen kruipen. and crawl to dry En ground. ik ga worstelen en kruipen naar droge grond. Why not? Waarom niet? There's no helicopter coming. Er komt geen helikopter. You can't sometimes get out of stuck and look cool. Je kan soms niet uit vastzitten komen en cool blijven kijken, cool eruit blijven zien. Sometimes you can't escape Bethesda and look like you don't have a problem. En soms kun je Bethesda niet verlaten en eruit zien alsof je geen probleem had. Many of you here today are stuck, Veel van jullie vandaag hier zitten vast. and in the other locations. En ook op die andere locaties. And I want you as we close today En ik wil met jullie sluiten vandaag. to do something for me, Om iets voor mij te doen. if you're comfortable. Als je daar comfortabel mee bent. If you feel today, yeah, I think that's me, I am stuck. En als je hier vandaag zit en je denkt van ja, ik zit vast. I have been stuck in my life. Ik heb ook vastgezeten in mijn leven. We all have. We allemaal hebben vastgezeten. If you're not stuck today, you were. En als je niet vast zit vandaag, dan was er een dag dat je vast zat.
or you will be again. Of dan komt de dag dat je het weer bent. Being stuck is part of living. Want vastzitten is gewoon deel van het leven. It's staying stuck that I'm talking Maar about. het probleem is dat je vast blijft zitten. If you feel you're stuck today, will you stand with me across the room so I can pray Als with you? je vastzit vandaag, wil je dan maar voor mij gaan staan. If Zodat ik met je kan bidden. If you're stuck in any way today, Als je ergens vastzit vandaag. and as I've explained this to you, you've understood, that explains me to me. En als je zegt, ja, dit verklaart mij. Dit is waar ik ben. Ik zit vast. Just stand where you are and in the locations Ga that we're gewoon speaking staan, ook to. op de locaties waar je bent. Come on, I tell you, there's hundreds in every single En service. ik weet, er zijn honderden in iedere dienst. This is no reflection at all on any of you doing anything wrong. You're not a failure. You're not weak. You're just human. Dit is geen reflectie van dat je zwak bent, of dat je niet goed bent, of dat je alles mist. Maar het is gewoon zeggen van, ik ben een mens. Some of you some of you are stuck, but you're not comfortable to stand. I get that. En sommige van jullie zitten vast en jullie zijn niet vrij genoeg om te gaan staan. Ik begrijp dat. Providing you're not staying sitting because you're too prideful for somebody to think you're stuck. Misschien zit je nog omdat je te trots bent dat je zou kunnen denken. Stel Because je voor dat andere mensen denken dat ik vast zit. En daarom zit je. that pride is part of the colonnade that shades your stuckness. En die trots, dat is deel van de kolonnade die jou comfort geeft door het te verbergen. So just stand. Anyone else needs Dus to ga gewoon stand. staan. Tap over je trots. Okay, all of you that are standing, so many of you look at me. Jullie allemaal, kijk naar mij. I want you to do one thing today. Ik wil dat je één ding doet vandaag. Before you go to bed tonight, Voordat je vandaag gaat slapen. do one little thing Eén klein ding. that is like taking a step Dat is een stap nemen. out of your stuckness. Uit je vastzitten. Nobody may know about it. There'll be no fanfare. Nobody will congratulate you. Just a small thing. Ik vraag je maar een klein stapje. A small change of thinking. Een kleine manier van A stapje in je denken. small change of habit. En de kleine verandering in je gewoontes. A standing your ground in some area. En vasthouden aan je grond op een bepaald gebied. And then tomorrow, En dan morgen, do it again. doe het opnieuw. And then Tuesday, take another step in some other area. This stepping out of stuck is going to be thousands of small things you can do daily that 3 months from now, you will be free of your stuckness. De komende tijd probeer iedere dag een kleine stap te zetten. Want vrijkomen is een proces van heel veel kleine stapjes. Dat je over 3 maanden kunt zeggen, ik ben daadwerkelijk vrijgekomen uit daar waar ik vast zat. Come on, every eye closed. Ieder oog gesloten. Father, I pray for everyone standing Vader, ik bid voor iedereen die staat. here and in the other locations. Hier en op de andere locaties. I pray that this standing moment today En ik bid dat dit staanmoment vandaag, becomes the first step out of stuck dat dit de eerste stap wordt uit het vastzitten. that every single one of you are making. Dit iedereen van ons maakt. I pray today you will find the courage Ik bid vandaag dat je de moed zult vinden. and the strength En de kracht. and the focus En de focus. to step out Om uit te stappen. and leave Bethesda. En de Bethesda te verlaten. Leave the system. Verlaat het systeem. Leave the culture. Verlaat de cultuur. Leave the structure. Verlaat de structuur. And begin to leave your boots. En verlaat je laarzen. I pray today be the first day Ik bid dat vandaag de eerste dag is. of your freedom, Van je vrijheid. of the new you Van de nieuwe that jij. is waiting for you to step into. Die wacht op jou om in I te pray stappen. for strength, Ik bid voor kracht. for aggression, Voor agressie. for willingness to confront, Voor de bereidheid en de durf om te strength. confronteren. a strength to say no more. Om nee te zeggen, niet meer. I'm not staying here Ik anymore. blijf hier niet meer. Get up, take up your boots and Sta walk. op, ga wandelen. In Jesus' In name. Jezus' naam. In Jesus' In name. Jezus' naam. Just high five someone next to you and say, High five iemand naast je. let's step out of stuck Laten we today. uitstappen uit vastzitten Come on, vandaag. all across the room, all Overal. across the locations. We're stepping out of We stuck. stappen eruit. Yes, we are. Ja, we stappen eruit. Love you guys. Hou van je mensen. Thanks for listening today. Thank you for listening today. Have a fantastic 2018. Have een fantastisch 2018. Thank you. Sure. Everybody sit down. Allemaal Close your zitten. eyes. Sluit je ogen. Eyes closed for a couple more minutes. Ogen gesloten voor een paar momenten.
Maybe you're here and you've never ever given your life to Christ, Misschien ben je hier vandaag en heb je nog nooit je leven aan Jezus who gegeven. gave his life to you 2,000 years ago. En hij heeft zijn leven wel aan jou gegeven 2000 jaar geleden. God thinks you're fantastic. God vindt je fantastisch. So this moment isn't about God choosing you. Dit gaat niet over dat God jou kiest. He chose you when he died on the cross. Hij heeft jou al lang gekozen toen hij stierf aan het kruis. He chose all of humanity Hij heeft de hele mensheid uitgekozen. before you were even born. Voordat je zelfs geboren was. Jesus loved you. Jezus houdt van je. Your life has been about finding that out. En je leven gaat erover dat je dat begint uit te vinden. So we're glad you're here today, Dus we zijn blij dat je hier vandaag bent. or in the locations. Of in de locaties. My job is to simply say to you, Mijn taak is om eenvoudig tegen jou te zeggen. do you want to step out of that kind of stuck? Wil je daaruit stappen? Because Dat vastzitten. everybody without Christ is stuck in a very different way. Want iedereen buiten Jezus zit vast op een bepaalde manier. God loves you, God houdt van je. has an amazing idea about you. Hij heeft een fantastisch idee voor je. And it begins with you saying yes to a God who said yes to you En a long time ago. het begint met ja te zeggen tegen een God die al lang ja tegen jou heeft gezegd. Is that you here today? Als jij dat bent vandaag. And if you're going to say yes to a God that loves you En als je ja kunt zeggen tegen een God die van jou houdt. and give him your life En hem jouw leven geven. and have a brand new start En een complete nieuwe start te hebben. at the beginning of this brand new year, Aan het begin van het brandnieuwe jaar. this moment is for you. Dit moment is voor jou. You know, maybe once you prayed that prayer, Misschien heb je ooit dat gebed gebeden. maybe you lifted a hand, Maybe je hebt je hand opgegeven. but you know it didn't establish itself because you weren't ready. Maar je hebt jezelf er niet echt in vastgezet, want je was er eigenlijk niet klaar voor. Maybe you did it to keep someone else happy. Misschien heb je je hand opgestoken om iemand anders tevreden te houden. Maybe you did it for a spouse or a parent. Misschien deed je het voor je ouders of voor je echtgenoot. But this is about you today. Maar dit gaat vandaag over jou. With every eye closed in this place. Laat onze ogen allemaal sluiten. If that's you right now, Als het jij bent. you're going to say, yes, God, I give you my life. Je kunt zeggen, ja God, ik geef je mijn leven. I don't want religion, Ik wil geen religie, but I would love a relationship maar ik wil wel een relatie. with a God that I can love and serve and know. Met een God die je kan liefhebben, en die je kan dienen en die je kan kennen. Would you do something simple but powerful? Maar wil je iets simpels doen, maar krachtig. Would you step out of stuck today by lifting your hand? En wil je uit je vastzitten komen door gewoon je hand op te steken. Your hand's going to be saying, that's me. En je hand zegt, dat ben ik. And God, I give you my life. God, ik geef u mijn leven. And I want a new start. En ik wil een nieuwe start. And I'm stepping out of my life that's stuck without you. En ik stap uit mijn leven dat vastzit zonder jou. All across the room. Over de ruimte. Just lift your hand where you are. Hef je hand op waar je When I've bent. seen your hand, you can take it down. Als je je hand hebt gezien, kan ik Come on, neem someone het aan. over here. I can see you Ja. guys. Thank you. Come on, who else? Daar. Just lift your hand where you are. Come on, a lady in the middle here. In de back Someone daar. at the back In here. de back daar. See you down here. Come on, who else? Just lift your hand up high, then you can take your hand down. Come on, I know there's others. Someone here. Someone over there. Yeah, Yeah. I can see you. Come on, who else? Oh. Someone over here. Someone here. Other campuses, just lift your hand. Someone will help you there. Zeeland, Amersfoort, Come on, Zwolle. someone right over Hef je here to handen my- op. to Ja, my right. daar aan de rechterkant. Come on, who else? A few more seconds. Zijn er nog meer? Anyone else we're missing? Come on, right over here to my right. Daar aan de rechterkant. Someone over here. Come on, who Iemand else? daar. There's others here this Er morning. zijn nog meer mensen hier. Come on, this is a fantastic new beginning for Dit is you. een fantastisch nieuw begin van dit jaar. Is there someone else we're missing? Is er nog iemand die we missen? Lift your hand up high Over there. till we can see you. Come on, someone down here. Come on, who else? Who else? Someone here. Doen we daar. A lady down here. En nog iemand Someone daar. here. Someone else. Come on, who else? 5 more seconds. Nog 5 seconden. Come on, 4 more seconds. Over there. Come on, over here. Back. 3 more seconds. Anyone else we're missing? Come on, a couple more seconds. Is there someone we need to wait for a couple more seconds? Is er iemand op wie we nog even moeten wachten een paar seconden? Lift your hand up high. Hef je hand hoog op. Is there someone Is else? er nog iemand daar? We were once you. Wij waren 1 keer jou. Someone once waited for us. Iemand heeft 1 keer op ons gewacht. So we are happy to wait for We you. zijn blij om op jou te wachten. Come on, one last time. Nog 1 keer. Is there someone else we're missing? Is er nog iemand die we missen vanmorgen? Lift your hand right now where you are. En hef je hand op daar waar je bent. Let us help you. Let us reach Laat out ons to je you. helpen. Laat ons uitreiken naar Is there jou. anyone else in this room? Is er nog iemand in deze ruimte? Because I tell you, you'll never say to God, no one waited for me. Je kan nooit tegen God zeggen, iemand heeft niet op mij gewacht. Because we are waiting for We you. wachten op jou. Over daar is somebody. Is there anyone else? Over there. Come on over here. Someone there. Father, we thank you for every hand lifted Vader, we danken voor iedere hand die opgeheven is. here and in the campuses. Hier en op alle campussen. We pray that this step
We bidden dat deze stap out of this stuck uit dit vastzitten will be the first step de eerste stap zal zijn of a whole new life. van een heel nieuw leven. As they step into a new beginning with you, Als ze stappen in een nieuw begin met jou, may this never change. dan mag dit nooit veranderen. May this last a lifetime. Mag dit een leven lang duren. May this first step be so strong, Mag deze eerste stap zo sterk zijn, so focused, zo gefocust, so intentional, so serious, zo intentioneel, zo serieus, that these people serve you all the days of their life. dat ze u alle dagen van hun leven zullen dienen. And may this become infectious in their En families mag dit aanstekelijk worden in hun families and in their friendships. en in hun vriendschappen. In Jesus' name. In Jezus' naam. Thank you. But let's welcome these people that Laten lift we their deze hand. mensen Come een on. welkom geven. Laten we de handen opheffen Yes. en voor ze juichen. Thank you. Dankjewel. Love you guys. Thank you.